Deze week in Limbourgeois een bezoek aan het nieuwe paviljoen van Château Sint-Gerlach, waar oud en nieuw verbonden worden. Ja, het alom bekende Château Sint-Gerlach, dat in 1997 werd geopend, dat is onlangs fors uitgebreid. Het is begonnen met deze boerderij die helemaal is opgeknapt. En dan hier een compleet nieuw paviljoen erbij. Waarom eigenlijk deze uitbreiding? Was qua business nodig of er lokte meer business? Zeker. In die afgelopen 20 jaar was het op verzoek van onze gasten vaak het geval dat we een tent of een paviljoen moesten bouwen bij grotere conferenties. En dat doe je dan natuurlijk omdat dat toch wel belangrijk voor de onderneming is. En belangrijke internationale gasten, Europese conferenties, noem maar op. Ja, dan moest je zo op de gazons een tent neerzetten of een paviljoen. Een beetje verstopt achter de bomen, maar dat was natuurlijk niet altijd even leuk. Voor zo'n mooi kasteel. Ja, voor de privégasten, et cetera. Ja. Dus ik heb meteen vanaf de eerste keer, al 20 jaar geleden, gedacht, je zou eigenlijk een permanente tent moeten hebben, als het ware. Ja. Een soort permanent paviljoen. Ja. Maar dat mocht helemaal niet gebouwd worden, geen meter meer op het landgoed, terecht natuurlijk. Dus waar kun je dat dan? En deze boerderij die nog tot 10 jaar geleden als boerenbedrijf in gebruik was, daarvan was bekend dat hierachter door de boer zo'n grote schuur gebouwd mag worden. Dus daar lag een bouwvergunning op. Dus u dacht, kanten zijn dat tijdens de schuur. Ja, en destijds in de onderhandelingen met de eigendomsverwerving van het kerkbestuur was die boerderij ook al aan de orde bij het geheel, maar ja, die werd nog verpacht. Dus we moesten weggaan, wachten tot de pachter zou vertrekken. Dat is 10 jaar geleden gebeurd en toen zijn we weer in gesprek gegaan met het kerkbestuur die eigenaar waren. En 4 jaar geleden hebben we dus de boerderij kunnen aankopen. We hebben natuurlijk in Limburg hele goede architecten. Maar ons oog was gevallen op Francine Hoebe. Ja. Een Limburgse architect is natuurlijk. Wereldbekend. Wereldbekend, toen ook al. Ja. En wij waren geïnspireerd door haar visie op een architectonisch ontwerp. Dat zij bedenkt, waar ook ter wereld, dan laat ze zich inspireren door de omgeving. Ja. Dus door de natuurlijke materialen, de kleuren van het groen, van de grond enzovoort. En dat sprak mij aan. Ik kan me herinneren, in september 97 was de opening van het Château Sint-Gerlach. Ja. Maar begin 97 liepen wij samen nog door het oude château en keken we door het dak naar buiten. Toen dacht ik, jezus, wat moet dat gaan geven? Maar nu bouwt u iets nieuws. Dat is dat is voor het eerst dat ik zo'n grote nieuwbouw pleeg. Als je dat dan doet, dan kun je het ook maar 1 keer goed doen. Hè? Dus aan die ruimte hadden we nodig. En je ziet dus ook aan die kleur van de gevel, die zie je weer terugkomen in de mergel. Die sluit aan, die vorm omarmt het gebouw als het ware. Ja. En sluit ook weer aan bij het vakwerk dat we midden in de boerderij gerestaureerd hebben. De natuursteen, de Naamse steen, het eikenhout en vooral, dat zien we straks binnen, de verbinding met buiten. Ja, het is nu één geheel geworden eigenlijk met het dorp. Hè. Je ziet het was allemaal afgesloten. Er stonden schuren, mesvaalten. En nu zie je die prachtige dorpsstraat. Je kijkt daar vanaf het pleintje, kijk je het Geuldal, Ingendaal in. Je hebt met alles contact. En aan de overkant van de weg ligt nog 3,5 hectare land. Die komt er nu ook bij. Als landschap? Als landschap. Daar gaan we een grote wijngaard aanplanten. Bonentuinen, groentetuinen, wat mergelandschaapjes, wat lievervarkentjes. Komt hier ook nog een kippenhok met mergelandhoenders. Dus krijg je weer het gevoel van de boerderij. Dus het landgoed wordt eigenlijk zoals het altijd geweest is tot de Franse Revolutie eigenlijk. Wordt weer helemaal in ere hersteld. Want deze boerderij hoorde ook
bij het landgoed. Al in de tijd van het klooster is die gebouwd in de 17e eeuw. Ja, dit is dan meer een soort café, mag ik het zo niet noemen. Nee, een lounge. Lunchconcept Burgemeester Quiks, koffie en more. Dus je hebt hier koffie, streekgerechten, streekbieren, streekwijnen. En vooral toegespitst op de wandelaars en de fietsers als een nieuwe welkomst-entreepoort naar het hele landgoed. En je ziet nu ook die 2 maanden dat we al open zijn, dat heel veel wandelaars en fietsers en mensen uit de omgeving hier neerstrijken en hier lekker iets komen eten en drinken. Ook heel ongecompliceerd, lage drempel, dus je kunt er in je trainingspak naar binnen of vanuit je wandeling, wandelschoenen, dat maakt allemaal niet uit, want je bent hier in een oude boerenschuur eigenlijk. Hè. Ja. Dit lijkt me dan ook een echt oud woonhuis, hè? Ja, dit was het woonhuis van de boeren natuurlijk. Ja. Toen wij met de restauratie begonnen, hebben we eerst een historisch onderzoek gedaan. En toen bleek achter de weggepleisterde wand dat er dus dat oude vakwerk tevoorschijn kwam. We hebben hier 7 ruimtes in het woonhuis. En deze sfeer, zeg. Ja, helemaal. Dit is de oude keuken. Dus dat kun je nog zien aan het restant van de schouw. Hè. Dat was de vuurplaats, dat was natuurlijk allemaal weggetimmerd. En bij het historisch onderzoek hebben we het stukje ontdekt, dat hebben we heel voorzichtig gerestaureerd. Authentiek de oude balken weer hergebruikt in het huis. En Je kan zo een raad van bestuur. Nou, dit is voor iedereen geschikt, hè? Hier zie je meteen de mergelkleur terugkomen. Ja, hè? heel mooi verwerkt in de wand en in de foyer, de lobby van het paviljoen. En het mooie is ook de verbinding met buiten. Hè. Je ziet het landgoed en het Geuldal op de achtergrond. Hoe groot is het totale gebouw hier? Want ik was er laatst en toen dacht ik, het is veel groter dan ik dacht. Ja, inderdaad. Het is meer dan 1300 vierkante meter. 1/3 van het geheel. Het back-office hier is achter, zijn toiletten, een hele grote keuken. Hier kun je dus apart zitten, maar je kunt dus ook de wand openmaken. Ja. En dan hangt hier het scherm voor. Maar Ja. dan kom je dus hier in de grote zaal. Nou, dan lopen we er gewoon onderdoor. Zo. Nou, dit is de Via Belgica 1, genoemd naar de Romeinse heerbaan die hier langs loopt. Hier kunnen 250 gasten vergaderen. En als we die wand dan openmaken, dan kun je tot 500 gasten hier zitten. En daar kunnen weer een 250 gasten dineren of lunchen. Dus je kunt hier vergaderen en dan naar de volgende ruimte lopen om te lunchen en te dineren. En die combinatie is natuurlijk heel sterk, hè? Ja. Dat je die capaciteit ter beschikking hebt. Ja, want als ze vergaderen moeten ze ook iets kunnen eten. Ja, natuurlijk. En als je alles openzet, dan kun je met 500-600 gasten kun je hier dineren. En walking dinners met alle ruimtes erbij en met de hoeven erbij kunnen we naar zo'n 1000 gasten. Ja. Dat komt natuurlijk niet vaak voor, maar de mogelijkheid is er. En vroeger moesten we daar hele grote tenten en paviljoens verbouwen. Want onze relaties uit de hele wereld, die willen het gewoon dan hier doen. Zo'n bijeenkomst, een feest, een vergadering, combinatie, omdat ze de plek uniek vinden, omdat ze Zuid-Limburg uniek vinden qua ligging, bereikbaar als centrale plek in Europa. En dat maakt dit paviljoen toch tot een uniek concept in combinatie met het landgoed en onze andere huizen. Dat is een unieke combinatie die je nergens in Europa vindt. Je vindt nergens een historisch landgoed met zo'n moderne grote accommodatie. En dat biedt weer mogelijkheden voor hele nieuwe gasten hier naartoe te halen en bedrijven hier naartoe te halen. Nieuwe markten. Nieuwe markten, ja. Want je moet altijd
blijven investeren in de toekomst en proberen nieuwe, vooral buitenlandse markten ook hier naartoe te halen. En dan is het plaatje een beetje rond en dan de gasten die hier zijn en als er te weinig plaats is in het kasteel, dan kunnen ze ook nog terecht op Winsumerhof en Kruisheren en Neerkamp. Dus Ja. zo kunt u dat een beetje Zeker. verdelen. Ja, hè? het is een investering die ook van belang is voor de hele onderneming, hè, voor alle huizen Ja. en voor Zuid-Limburg, denk ik. En het is een behoorlijke vergaderfaciliteit. Is het dan, ik zal maar zeggen, aanvullend of weer een andere markt dan bijvoorbeeld het MEC is? Of kom je elkaar deels ook tegen met offertes en noem maar op? Dat heb ik nog niet gemerkt. We werken heel nauw samen met het MEC, want die hebben natuurlijk ook hele grote gezelschappen. Ja. En Ja. ook bij kleinere gezelschappen die zij ook huisvesten, is het ook mooi om bijvoorbeeld een damesprogramma hier onder te brengen of iets anders van een... Kijk, in een groot internationaal congres wil men niet altijd 2 of 3 dagen op dezelfde plek zitten. Ja. En dan is dit versterkend voor het MEC zelfs. Dus we zijn absoluut geen concurrenten. We vullen elkaar aan en we werken goed samen.